Wat krijg je als je suikerballen en tompoes combineren? De suikerpoes. Het idee voor de Soekerpoes ontstier op de social media redactie van Omroep Friesland. De suikerpoes is eigenlijk het is ontstaan uit de trend van de krompoes. Dat is mooi een croissantje west dan wat room tussen gooist en glazuur. Dat is een trend en die hebben wij vertaald naar de suikerpoes met suikerballen. Dus 2 plakken suikerballen, room ertussen en glazuur erop. Maar intussen nemen de bakkers de Soekerpoes echt in de handel. Deze bakker in de Westerijn bij Gelieks. Zaterdag ben we start met de krompoezen, want dat was een heel hit natuurlijk op TikTok, Facebook en neem het maar op. Waar altijd maar bekend worden. Dus we zijn weer maar het inspelen op de krompoezen. Maar er wie zo'n run op. En om een uur of 10:30 wie eens op. Toen zeiden we, we gaan suikerballen nog in het kap te lezen. Laten we dan die van Omroep Friesland naaien, de suikerpoes. De suikerpoesen binnen na je ek als warme broodjes echt door de twaalfman gaan. Maar de komst van de Soekerpoes heeft de krompoes er een goede concurrent bij. Hier is, het zelf wel preunen natuurlijk volle lekkerder. Vind ik wel.